geen kat in de zak, maar een rat in de zak. Moet je hem nog even zien? Ik voel dat ik helemaal niet moeten laten. Jezus, dat of niet. Dat zeg ik altijd, dan hond hem... Ja, of mijn hond een ziekte. Ja. Lizzie. De ratten dat bars. En flinke jongens ook nog. Ja. Ja, door die schroot zitten de hoezen. Duizenden? Waar komen die op af dan? Ja, ik Kom denk maar wel bij de rollen, mensen. ja. Kom maar rollen. Nee, maar bij de mensen in de, wat dat, in de groepruimte zitten die. Door die schroot. Ja. Maar dat liep toch allemaal redelijk neer je huis, hè? Ja, maar dan aan de kant, hè. Jange schroot in. Ja, die aan de overkant. Allemaal aan je hoezen. Zitten ratten dat de bars. Bij de mensen in de tuin, in de groepruimte. En dat was eerst nooit? Nee. Nou, die krijg je ook als ze binnen hebt, hè. Krijg je dat ook. Kom overal ratten. En ziet je, want je komt dat nou opruimen? Hij werkt bij de gemeente. Ja. Wie was het dan? Ja, ik heb dat, dat noemen ze relingen. Dat heb ik al 2, 3 jaar gedaan. En ja, daarna ben ik ook ziek geweest. Maar hoe kom je nou hier terecht? Heb je hem gebeld? Nee, hij woont er. Och, je woont hier? Ik ga hier een beetje bieden. Die hield het allemaal bij. Je haalt het heel netjes. Ja. Ja. Is het nodig? Ja, ja. Ja. Ja, vroeger heb ik hier ook gewoond. Vroeger was dat zo niet. Was het vroeger beter? Ja. Ja? Ja, joh. Mensen zijn echt angers. Dat is niet meer zo wie het is geweest. Hoe lang moet je hier al? Ik woon hier nu bijna 19 jaar. Ja, ik heb altijd op Ameland gewoond, bij mijn ouders. Ik ben eigenlijk zeg maar een veldhaas. Een veldhaas? Ja, ik ben van het veld. Ja, dat noemen ze het veld. Ja. En dan als ze van het veld bent, noemen ze tegen een veldhaas. Ja, noemen ze dat, de krantentuin noemen ze dat. Dit is de krantentuin. Ja, En dat is de dierentuin. Ja, de dierentuin, de krantentuin. Dit noemen ze de krantentuin. Leg het, mevrouw Veldhaas, leg het me even uit. De dierentuin en de krantentuin, waar komt dat vanaf? Ja, dat is gaat van vroeger, zeiden ze, die wonen in de krantentuin. Wij zijn van de krantentuin, net zo goed als je. Ja, dat is hier. Dat is de krantentuin en als je daar helemaal rechtdoor gaat, Ja, dan kom je in de dierentuin. Dierentuin en krantentuin noemen ze maar dat. het remung hoe je in de dierentuin gaat dan? Nee, ja, dat is een gezegde van vroeger. Maar er is dus een liedje over de krantentuin. Ja, en de dierentuin. Was er ook in datzelfde liedje kunnen we ook het begrip dierentuin... Wij zijn van de krantentuin net zo goed als je, of niet? Te gek. Was dat een carnavalsliedje of gewoon een liedje van... Dat durf ik je niet te zeggen als het een gewoon liedje van een carnavalsliedje was, dat weet ik niet. Dat is dat toch een aantal jaar. En zit je ook echt van het veld? Ja, vroeger heb ik in een veldje gewoond en op de camp. Dat is een klein beetje. Daar heb ik ook gewoond. Dus je ziet geen echte veldhaas? Van de hoofdstad van naar de Brede Weg, ik ga niet de Brede Weg. We liggen tussen de veld en de camp, het Donderberg en de kapel. Maar wel echte remunksen. Ja, ik ben echt een mens, joh. Ja, alle twee. Nou, ook toch twee. Heel kort en dan niet meer. Jos van Rij. Ken Dat ik. ook. En de ganse trala. Wat vindt een gewone remunkse door nou van dat ganse gedeuns? Ja, wat moet je daarvan zeggen? Ik ken, ja, Jos van Rij ken ik alleen maar zo van in de stad. Dan met 3 Peters. Maar Maar dat ganse gedeuns met rechtszaken en... ja, vind ik maar onzin. Ja? Vind ik pure onzin. Want? Ja, wij hebben gezegd dat de mensen verkeerd zit gedaan, vind ik. Ik ken hem zo persoonlijk niet, maar dan kunnen we een hele romsom meer en dit en de rechtszaak en dit en dan kunnen we dat. Dan staat hij minstens weer in de krant. Dan is ze meer benieuwd. Dus ik weet echt niet wat er speelt. Maar ik vind het maar een grote fabel. Om eerlijk te zijn.
En ik, ja, ik ken dat niet zo uit. Er nooit iets verkeers genomen met ik. Ken binnen wat de heeft er altijd een echt voor een munt gehad. En bij de stad, toch? Ja. Jos voor rij. Dat heeft voor de mensen ook alles, hè. Ja, dat zal wel weer wat anders dan het spel zien en gesjoemeld zien. Dat zal wel de ene zal wel dan weer willen werken. Zo weet hij altijd gaat. Mevrouw Veldhaas, Ja. ziet je altijd zo vroeg wakker? Want het is... Ja, het is- jong, ik ben altijd vroeg wakker. Het is net 7 uur geweest. Ja, daar zet ik al om 6 uur op. Ja, ik heb alles opgestoken. Als het zo lekker weer is, want echt... Hè, jongens, het was een tafereeltje om in te liesten, hè. Want je zoet heen aan een teufeltje Ja, dat is koffie, mijn sigaretjes. en dan kunt je net over de heg goed kijken. Ja, dan kijk ik over het heel plein neer. En dan zit ik, ja, als de zon komt, hier heel het neer doet. Maar meestal als de zon mag, ja, dan zit ik hier. Ik ben niet de enige wat die zit, die gewoon daar ook door. Ja? En hoe ook die gaan ook zo boeten zitten. Als het nog lekker is. En s'avonds ook lekker boeten Ja, zitten. er zitten voor die allemaal boeten, dat is die echt weer vroeger. Ja, want dat vind ik nou zo leuk En aan dan die... zitten vrij, ja. Ja, want we En zitten de mensen tegenwoordig mogen ook kijken wat ik op de teier heb, want ik eet die ook als het moet. op de telder heb. Ja. Ja, dat zie je heel normaal bij ons. Hey, en je zei van, ik woonde eerst bij mijn elders, Ja, maar je ziet wel getrouwd geweest. Nee. Niet? ik heb al kinderen, maar ik ben niet getrouwd geweest. Mijn kinderen zijn hoe de deur uit. Maar wel een man gehad, Ja. Dat heb ik wel gehad, maar daar kan ik niet over. Dat is een beetje te... Voor, als je begrijpt wat ik bedoel. dat, Voor op is, zoek gaat... dat is niet zo fijn afgelopen. nee, Maar hij leeft nog wel. ik hoor het voor hem. Ik weet het niet. En dat interesseert me ook niet, om eerlijk te zijn. Maar laten we het over leuke dingen hebben. Ja, Dit is toch ja, dat is het veld. gold? Ja, zeker joh. S'morgens- Maar het suceneert overal meer, hè? Ja, ik vind het geweldig. Ik ook. En ik zit ook altijd in de auto. Ja, zo loop ik ook met op een plein minuutje laten alles. De mensen kennen hier zich elkaar. We laten fijn op. De kinderen hier op het plein zijn het spelen. Kijken voor altijd meer zo. Hier is het echt nog weer vroeger. We suceneert overal meer. Nee, dat mensen 's morgens zo vroeg en 's avonds laat moeten zitten, maar dan ook voor het huis en in plaats van achter het huis. Ja, ik zit altijd meer salie. Het is mijn eigen plaats, nou. En ik heb een heel overzicht. Ik kan van hier tot achter kijken. Als het moet. Nou, je zal weer op het ruimen. Is de ook altijd zo vroeg? Ja, dit heeft net zijn vrouw naar het werk gebracht. Hij is zelf een beetje krank. Want de man wou er ook aan werken. Ja, het zei dat wat problemen met de gezondheid heeft. Ja, is nu weer, ja, dan werkt toch. Maar hij is echt krankelijk. Ja, nu gaat hij dat allemaal opruimen en dan gooit hij dat in een zak. Dan kunnen we dadelijk die van de BTL. Ja, en dan komen die zak weer ophalen. En die weet dat het hij dat beeld. En dit sleurt er alles van Kima. Maar ondanks het feit dat de Krankenruimte toch nog heel, toch nog fijn zuiver. Dat vind ik toch wel netjes voor zo'n jongen. hart voor de buurt, Ja, ze hebben vrij allemaal. ja, is dat toch nog wel Ja, aanwezig? ja. Ja, sommige mensen dan misschien niet, ja, wat ze niet kent, hoor. Maar de meesten wat die wonen, goedemorgen. Ja, echt fijn. Maar ja, ik ben er gewoon altijd vroeg op. Ik weet niet beter. Ziet je een ochtendmens of dan, sowieso, maar Ik ben altijd in de ochtendmens geweest. en 's avonds? Ja, s'avonds gewoon ik gewoon op de tijd naar bed en is zo nog op de tijd op. En zo heb je het leuk samen met Lizzie. Ja, maar Lizzie. Het is wonder dat het nog niet blijft blaffen. Wat doen die? Huh? Ja, ze vertrouwt het niet helemaal. Nee, maar ik denk ook als je op de plaats komt dat het ook biedt hoor. Hier werd Kijk. de volgende wakker. En Dat zijn dat- Turkse mensen.
Dat zien ook veldhazen? Nee, het zijn Turkse mensen. Oké. Maar dat is wel leef. Ja, gaat het goed samen? Ja, Ja? ik heb me goed opschieten met de buren. Ja, hier allemaal, zeg ik me eigenlijk in principe. Zou je geen nimmer weg willen? Nee. Ja, ik ga dan een keer weg als ik dood ben, hoor. Maar zolang dat ik leef, blijf ik hier wonen. En ik moet toch gewoon. Maar ja, ik heb misschien over 40 jaar misschien zijn. Als God blijft. Wat is het, Sjab? Ben ze bang ervoor? Huh? Die doen niks. Nee, ja. Dus had je mij toch wel snel gezien, of niet? Maar ik kost ik wel druk. Ik zoog het cupje van nog en het cupje koffie, dat kwam zo net zo fijn boven de heigoed. Oh. Ik dacht van, ja, dat moeten we proberen. Ja, maar ik kijk dus op de televisie en dan zie ik wel. Dan zit je een beersel en dan zit je door. Ik denk, hè? Maar weg, ja. Mag ik ook een hele fijne dag toewensen? Ja, ik ook. En als je gewoon treedt, misschien bezint je wel meerdere mensen wat te vroeg op zijn. Misschien kunnen die, en het zijn ook nog aan je generaties, die kunnen misschien nog meer vertellen. Ook je ziet nog jonge generatie. Ja, ik ben er pas 52, ik werd 52. Dan kijk ik toch eens al de Turkse vrouwen in de raam. Die denkt, wat doen die door?